woont hier in de straat. Ja, daar. Ook een leuke plek. Ja. Hoeveel wonen hier. hoeveel huizen zijn het? Het zijn steeds per hofje 4 huizen. Wat Dan grappig. heb je een aantal herhalingen. Ja. Maar die huizen zijn allemaal net even weer anders. Dus als je bij de buren zit, zit je weer te kijken van hoe is dat ingedeeld, hoe is dat ingedeeld. Ik zal even een handje geven. Hi, Hoi. Bas. Rob. L1, programma Onderweg. Kent u het toevallig? Nee. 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 Nou, wat wij doen, wij rijden, dat doen we al ruim 5 jaar, door de hele provincie op zoek naar verhalen. En als wij een trigger zien en we zagen ineens, wat is het voor een merk? Het is een woestijnhavik, Amerikaanse vogel. Het is een mannetje, dat noemen we een tarzel. En hij is 3, 4 jaar oud. Wat een prachtig beest. Een woestijnhavik. Heeft hij een naam? Hij heet meneer. Rob, waarom heb je hem meneer genoemd? Nou, in de traditie van de valkerij krijgt zijn vogel zijn naam pas als hij zijn eerste prooi grijpt. Want dan ken je hem. Dan heb je met hem getraind. Je hebt hem vrij gevlogen. Je kent zijn karakter. En het was echt een heertje. En toen werd het eigenlijk al meneer. Haantjesgedrag? Nee, niet zozeer, maar tja, het paste gewoon bij hem. Ja, Och. dat komt door ons natuurlijk. Ja. Ja, hij denkt. We hebben een raar beest daarboven. En dan sta ik ook nog eens in de weg. Oh, daar kan hij wel omheen. Hij vindt het toch een eng ding. Ja, dat is nieuw voor hem. Maar het gaat wel een keer lukken. Wat maakte je nou net voor een geluid? Toen je dat... Is dat een... Dan roep ik hem. Dus wat anders aan fluiten. Kom eens. Stel je eens niet zo aan. Kom. Hij durft echt niet. Och, meneertje toch. Dat is te mooi. Misschien gaan we... Ik ga verder weg staan. Precies heel dat. Nou, hij moet het als een Hij uitdaging zou het zien. moeten kunnen doen. Kijk. Oh ja. Hij zit naar boven te kijken. Dat is, het is niet de camera. Hé Rob, dit is wel een cadeautje hoor. Ja, hoe vaak... ik heb eens een keer een... kan dat, een valigier? Het zou kunnen. Op mijn arm, dat kwam dan... Dat zijn van die gelukjes die je dan af en toe eens een keer Ja. voor je werk in de schoot geworpen krijgt. Enorm beest. Maar qua gewicht valt het dan nog wel mee. Ja, maar het is een vogel, het moet vliegen. Maar als dat op je arm zit, dan denk je echt van... Jemine, wat een prachtig staaltje natuur is dat. Probeer deze maar eens dan. Oh god. En nu krijg ik van jou een stukje, wat is het, kuiken? Nee, het is duivenborst. Oh, De duivenmelkers in Torren, die als ze duiven opruimen, dan oké. brengen ze bij ons. Wij slachten ze voor de vogels. Hi. Hey meneer. En dat hij dan, is dan de lekkere trek. Nou, hij denkt er komt meer. Hey. Dit had ik nou nooit gedacht toen ik vanmorgen opstond erop. Ja, dit maakt mijn dag wel. Nog een keertje? Ja, graag. Een beetje zo draaien dat hij zo aankomt vliegen, dat is mooi. Oh ja. Oh, je hebt al alles vaker voor camera's ook met... Jo. Want is dit je beroep? Dit is mijn beroep. Ja, we mogen geen reclame maken. Oh god, ik zie het nou pas. En dat doe jij, dat is je beroep, het is je bedrijf. En dat doe jij gewoon alsof het niks is. Alsof je Nou ja, geen beperking hebt. Je groeit daarmee op. En, Nee, maar hoe lang zit je in een rolstoel? sinds 2001 heb ik mijn rug gebroken. En ik had al roofvogels om te jagen. En toen tijdens de revalidatie in Hoensbroek heb ik liggen denken, ja wat moet ik nou met leven? Ik heb een leuke hobby, eens kijken of ik daar een beroep van kan maken. Het was toen je hobby. Ja. En toen in Hoensbroek is het bedrijf gestart tijdens de revalidatie. En hoe is dat gegaan? In het begin samen met mijn vrouw, met wat hadden we, 3, 4 vogels, demonstraties. En mensen vonden dat leuk.
En ja, dan groeit dat uit. Dan zijn we workshops gaan doen waarbij mensen zelf dit ervaren. Met de verschillende soorten roofvogels. En ik snap het niet helemaal, want er ligt een vlees op. En zo is het uitgegroeid tot een valkerijbedrijf. En dat doe je nog steeds met je vrouw? Nee, zij heeft een ander werk. Wel ook overlastbestrijding. Maar het organiseren van bedrijfsuitjes, dat soort dingen, dat doe ik zelf. Maar je noemt het overlastbestrijding. Het verjagen van kraaien, meeuwen, stortplaatsen, industrieterreinen, daar waar overlast is. Dat doe je met meneer. Ja. Nou nee, niet met meneer, nee, hij niet. Nee, er zijn andere vogels voor. Je hebt vogels die heel goed zijn voor dit soort werk. En je hebt vogels die veel beter zijn voor het verjagen. Nou. Hij is dol op duif. Zal ik hem zo vernemen? Dat is niet wederzijds, geloof ik, hè? Duiven zijn niet dol op woestijnhaviken, geloof ik, hè? Jawel, als je maar uit de buurt blijft. Ik neem even de handschoen over en ik heb bijna geen vlees meer. Nee, maar hij is mijn reden, omdat het bedrijf ging groeien en ik steeds meer op kantoor kwam te zitten. Dat heeft mijn valkeniers zei, joh, neem maar eens een vogel, dan ga je weer eens naar buiten. Ja. Dus hij is mijn middagpauze. Als je nou een bedrijfsuitje doet of zo, hè? Ja. Kijken mensen dan niet op als ze jou zien? Nee, waarom? Nou ja, iemand met een beperking die dit doet. Ik geloof Een dat bedrijf men, runt, op locatie gaat en... Nee, maar mensen zien dat op een gegeven moment niet meer. Die gaan zo op in het verhaal met die roofvogels, het verhaal wat wij vertellen. Dat valt niet meer op zo'n stoel. Nee. En voor mij is het ook geen beperking. Ik weet, het is al zo lang geleden, ik weet eigenlijk niet beter dan dat ik in een stoel zit. Hoe heb je je rug gebroken dan? Zoals de meeste ongelukken gebeuren Van de in trap huis. gevallen? Nou, bijna. Oh. Had er maar een trap gestaan, dan was het niet gebeurd. Want wat is er gebeurd dan? Door een trapgat heen. Daar was een luik, daar ging ik op staan, had ik niet moeten doen. Godsamme. 2 wervels gebroken onderin. Was er verder iemand thuis toen het gebeurde? Ja, mijn vrouw was thuis. En toen snel naar het ziekenhuis, maar ja, dan is het al te laat. Had je dat meteen in de gaten? Dat het... Nee, want ik was niet bij. En ze hebben me ook nog een week in coma gehouden. En, dus ik kwam bij en ik zag 2 dames staan in een witte outfit. En ik vroeg me toen ook echt, wat is hier aan de hand? En zo van lieverlee, ja, rol je erin. Maar er is goed mee te leven. Zonder meer. En marketingtechnisch is het natuurlijk perfect. Leg eens uit. Nou, een vent met in een rolstoel met een roofvogel. Dat vergeet je toch nooit meer? Nee. Nee, nou. Nou ja, ik vergeet het ook nooit meer dat wij hier het hoekje omkomen. Hij wilde er bijna op gaan zitten. Oh, dat zou mooi zijn als we dat voor elkaar zouden krijgen. Wat gaan we doen? Nee, meneer. Nee. Geef eruit. Als je dan de hengel laat zakken, dan leg ik er een stukje vlees op. Nou, Maurice, laat de hengel eens even zakken. Ja. Dan leg erop daar een stukje vlees op. Eerst eventjes... Doe maar. Hup. Zo. Dit is misschien de eerste keer ooit dat dit gedaan is Doe maar omhoog. op tv. Ik hoop dat hij het ziet liggen, zo tussen al wat bot. Kom maar. Schiet op. Grijp hem. Je mag hem helemaal hebben. Dan was iets zakken nog. Doe maar. Hier. Ja, dit is niet kat uit de boom. Nee, dan doen we het kijken, dit anders. is Laten we kat iets uit de zakken. boom kijken. Ja, wacht even, dat gaan we even anders doen. Ik heb namelijk een toetje voor hem. Wat, Hij wil er niet meer uit. Je moet daarna wel in de wasmachine doen, hè? Nee. Kom op, kom. Hup. Kijk, dit is zijn lievelingsdingetje. dit is een halve duif? Nee, het is een duivenborst met veren. Ja, hij heeft hem al gezien. Ja, dat is een goed teken. Doe maar. Kom meneer.
Schiet op. Daar. Ik ben zo benieuwd wat voor geluid dat maakt als hij op die microfoon landt. Nou, koptelefoon op, dan weten we zo. Doe maar. Hij blijft het een eng ding vinden. Ja. Maar hij weet wel dat het er ligt. Kom maar. Oh jee, dan wat. Ja, maar we zijn sneller. Hey, kom op joh. Doe het nou 1 keer voor ons. Kom, pak hem. Kom meneer, kom. Hij wil de microfoon net niet grijpen. Dit is voor jullie bekend, zo'n roofvogel in de straat. Dit is bekend, ja. En de buren, hè, dat is bekend, ja. Leuk hè? Ja, heel leuk. Ja. Kom maar. Doe maar. Hij vindt het eng. Jawel, maar hij moet het gewoon... Dat is vaak met die vogels. Als dan het kwartje gevallen is... Nou, we doen nog één ultieme Nog 1 poging. ultieme poging. Kom maar. Nou ja, hij heeft het gedaan. Hij heeft het gedaan. Kom maar, ja. Goed zo vriend. Wat hij nu doet is mantelen. Dus het afdekken van het voedsel. Zodat concurrenten in de lucht niet zien dat hij wat te eten heeft. Omdat hij er omheen mantelt. Rob, dankjewel. Graag gedaan.